Ja, daar staan we. Vecht en Weide. En dan in Weesp. En waarom? Zo'n klasjes hebben we even. Haar schilderijen hebben we even bezien. Die had je een expositie in Weesp. En daar gaan we aan op een fiets in. Maar juist iemand die hier rondkwam. Die was vrij laat. Ja, nu was je al niet aan of zo. Niet meer. En prima plekje hoor. Ja, we staan dus gewoon op een steen. Maar goed, voor een nacht, 2 nachtjes, ja. Maar dus dat is wie goed dat wordt. Maar hier verderop zit nog een camperplek. En dat is voor dezelfde eigenaar. En daar zit wat meer campertjes, ja. Zullen we zien, dat kunnen we hierbij zien. Die zit 2 plekjes verder. Nou, daar, die had ik wat meer ruimte. Maar ik leef hier dus nou, tot morgen. Niks mis mee. Fietsjes zijn nog later dan kunnen we naar Weesp. En het ben je natuurlijk al je vliegtuigen. Heb ik je lessen overigens. Nou, wij van mij het je wel. De regering die is aan het doen daar in het hokje. Dat is trouwens gewoon een leuk hokje, hè? Ik niks mis mee. Ik vermijd het me trouwens heel gauw. Maar dat is daar. Ik heb ook nog een leuke dingetjes keepje, dus echt nog wel grappig. Helemaal prima, toch? En het betalen dat gaat op een hele simpele manier. Gewoon met een envelopje. Dus gewoon op vertrouwen. Die hield in een envelopje en in de brievenbus. Namen erop. Bom. Nou, we zullen fietsen klaarzetten. Dan kunnen we aan voort. Hallo. Het Sintjeskind is trouwens wel lekker, hè? Hoe in ieder geval net niet aan zo.